Ja, natuurlijk. Wat hier doen? Met een mooi achterkantje. Dankjewel. Ah, je staat op de voorkant, zie ik. Ja. Goed man, dankjewel. Ik vind het een heel mooi boek, ziet er fantastisch mooi uit. En ik ben erg enthousiast als ik de verhalen van de leerlingen hoor. Hoe je social media op een hele positieve manier kunt gebruiken in het onderwijs. Ja, volgens mij zijn social media niet meer weg te denken. En als je dat nou realiseert, dan is de vraag van hoe gebruik je dat nou op de meest positieve manier. We zien natuurlijk social media soms ook in het nieuws op een slechte manier. Waarbij kinderen elkaar online bijvoorbeeld pesten. Nou, dat zien we liever niet. Maar je kunt er ook hele leuke dingen mee doen. Zoals bijvoorbeeld het verhaal van Jelmer die het gebruikt heeft als fundraising voor een nieuw uit te brengen film. Nou, zoals een leerling die al, dat is de ondernemer in de dop. Dus dat is hartstikke goed. En zo zijn er denk ik heel veel andere manieren denkbaar hoe je sociale media op een hele leuke manier kunt gebruiken. En ook heel goed toepasbaar maakt voor je onderwijs. Ja, ik heb social media ingezet ter ondersteuning van een crowdfunding campagne die ik heb gerund. Om mijn film die ik ga maken te bekostigen. Wij hebben een project opgezet om geld in te zamelen voor gezinnen in Kenia. Dit deden we door bloemen uit te delen op straat, maar we hebben social media gebruikt om eigenlijk bekendheid te verwerven onder de mensen. En de mensen te bereiken die ons iets te bieden hadden. Dus bijvoorbeeld een interview in de krant. En we zijn op een regionale radioomroep geweest. Maar ook zodat mensen die ons hadden ontmoet op straat ons bij konden houden. Omdat we dus onze links van Twitter en Facebook verspreiden. En ook om onder leeftijdsgenoten het makkelijker volgbaar te maken. Het is gewoon heel belangrijk dat de jongeren ook inzien dat social media een enorm bereik hebben. En dat ze er ook heel veel mee kunnen bereiken. Ze hebben het later nodig. Ze werken er nu veel mee. En scholen kunnen er gewoon prachtig op inspelen. En door te laten zien dat die mogelijkheden er ook gewoon zijn, kunnen ze de leerlingen laten ervaren hoe ze er straks ook de kracht uit kunnen halen die het ze gaat bieden. Het is gewoon heel belangrijk dat leerlingen ervaren wat de kracht is van social media en hoe ze het ook kunnen gebruiken om zaken voor zichzelf en voor anderen te realiseren. Scholen kunnen daar als geen andere rol bij spelen en op die manier leren ze ook de positieve kracht van social media kennen. Wat een meerwaarde is voor zowel de leerling als ook voor de school, denk ik. Wat ik vooral wil meegeven is dat social media niet eng is en dat het ook heel veel mooie dingen kan geven. En ja, dat moet je zelf meemaken. Je moet aan de slag gaan met social media en zo kunnen er heel veel mooie dingen gebeuren.